Opsteken voor artsen. Steeds meer patiënten verlaten het ziekenhuis. Het is woensdag 15 april. Dit is Zeeland Nu. Patiënten sterken thuis verder aan. Kinderen moeten toch weer vaker naar school. En pas op voor de bastaard satijnrups. Dag dames en heren. Drukte in de Zeeuwse ziekenhuizen waar artsen en verpleegkundigen op de aparte corona-afdelingen inmiddels vele tientallen patiënten hebben behandeld. 23 mensen zijn in de afgelopen weken in de ziekenhuizen overleden. Maar er is ook goed nieuws, want veel meer mensen herstellen en verlaten het ziekenhuis om dan thuis verder uit te zieken. De coronaziekte is natuurlijk een ernstige ziekte, een ernstige aandoening. Maar we zien toch mensen die gunstig evolueren, die ondertussen naar huis gegaan zijn en die aan het opknappen zijn verder. Dus dat is positief. Het is niet alleen maar kommer en kwel, daar zitten positieve verhalen in. Inmiddels zijn al 72 patiënten uit de 2 Zeeuwse ziekenhuizen ontslagen. Voor artsen en verpleegkundigen betekent dat een opsteker. Ondertussen zijn er ook mensen die nog altijd op de intensieve zorgen liggen natuurlijk. Maar ook daar zien we de eerste patiënten die ondertussen al volledig van de beademing af zijn. En die naar de gewone verpleegafdelingen zijn om verder op te knappen. Dus ook daar zien we positieve signalen. En dat is ook wel heel belangrijk voor het team. Dat is een opsteker voor het team. Dat er dus mensen inderdaad de strijd winnen. En ondertussen dus naar de afdeling zijn kunnen gaan. Het overgrote deel van de mensen die met ernstige luchtwegklachten in het ziekenhuis wordt opgenomen, kan na verloop van tijd weer naar huis. Maar eenmaal terug thuis moeten zij nog verder uitzieken. Mensen die meer longschade hebben opgelopen, ja goed, die gaan nog een langer traject tegemoet van herstel en revalidatie. Dat gaan we ook goed blijven opvolgen. Ook daarvoor zijn landelijk nu al richtlijnen voor om die mensen goed in de gaten te gaan houden, om daar opvolging voor te voorzien, polyklinisch. En om goed te gaan kijken hoe dat met die longen van die mensen verder evolueert. Maar dat zal een langere herstelperiode zijn. Het dodental als gevolg van corona is in Zeeland met 3 opgelopen naar 43 in totaal. Waarvan dus 23 in Zeeuwse ziekenhuizen, zoals we zojuist hoorden. Het blijkt allemaal uit de meest recente RIVM-cijfers. Er zijn in de afgelopen 24 uur geen nieuwe Zeeuwse coronapatiënten in de ziekenhuizen opgenomen. Het totaal aantal opnames blijft op 125 tot nu toe staan. Waarvan dus ook een deel al genezen naar huis is gegaan inmiddels. En minicampings die willen in deze tijd toch weer open. Dat schrijft hun belangenvereniging aan de veiligheidsregio's. Afstand houden zou op minicampings geen enkel probleem zijn. Minicampings zijn kleine campings tot 25 standplaatsen. Ze zijn nu dicht op last van de veiligheidsregio. Onnodig vindt belangenvereniging Stichting Vrije Recreatie. Want tegenwoordig heeft bijna elke caravancamper een eigen chemisch toilet en wasgelegenheid. En daardoor kunnen de gasten ruim afstand houden van elkaar. En voor mensen die met een tent komen kan een rooster worden opgesteld voor de sanitaire ruimtes. Ook deze camping in Katzand wil weer gewoon open. We hebben een groot terrein, we hebben de ruimte, we hebben genoeg sanitair. Een maand terug hadden we ook al 4 caravans staan. Die hadden allemaal hun eigen sanitair, allemaal hun eigen wc, allemaal hun eigen douche. Dus wij waren zeer verbaasd dat meneer Rutte zei, de campings moeten dichtgaan. Nee, meneer Rutte zei het niet, de veiligheidsregio. Dus ik hoop dat nu met de nieuwe maatregelen gaan we vanaf 8 april weer open mogen. Het kabinet maakt volgende week bekend of de beperkende maatregelen van kracht blijven of dat ze de huidige maatregelen versoepelt. De afgelopen week is het aantal basisschoolkinderen dat op school wordt opgevangen meer dan verdubbeld. Het gaat dan om kinderen van ouders die moeten werken omdat ze een vitaal beroep hebben, bijvoorbeeld in de zorg of in het onderwijs zelf. We zitten vandaag in groep 3, Seb. Wij werken ook allebei in het onderwijs, dus dat werd toch wat lastig. Dus na de eerste week gaan ze nu 2 ochtenden naar school toe. Seb en zijn 2 broertjes zijn niet de enige Zeeuwse kinderen die nu toch naar school moeten. De eerste week werden in heel Zeeland zo'n 400 van de 30.000 leerlingen opgevangen. Nu zijn dat er ruim 800. Op de Theo Thijssenschool in Vlissingen zien ze die toename ook. We merken dat de eerste week ouders de opvang nog zelf konden regelen. Maar dat het nu lastiger wordt en dat begrijpen we ook. De kinderen op school maken dezelfde opdrachten als de kinderen thuis. En op school zijn is helemaal niet zo erg. Eigenlijk vond ik het best wel jammer dat de scholen dicht gingen. Want volgend jaar moet ik toch naar de middelbare en dan mis je toch veel les. Als je thuis zit, dan heb je toch niks te doen. Dus hier kan je je nog wel vermaken. Want je krijgt hier wel gewoon hulp. En soms kunnen je ouders thuis ook niet begrijpen. Maar ja, het voelt ook heel gek om weer op school te zijn dan. Ook voor de juffen en meesters is het even wennen.
mis echt wel het lesgeven aan gewoon een klas, de interactie met je kinderen. Ik heb er nu 3 hier achter mij zitten die hun eigen werk doen en ik help ze waar nodig, maar het is echt heel anders. Ja. De scholen blijven in ieder geval nog gesloten tot en met 28 april. Daarin valt de eerste week van de meivakantie. Of scholen dan ook opvang aanbieden, is nog niet duidelijk. Ja, dat is wel grappig, hè? Soms begrijpen je ouders je gewoon niet. Floris-Jan Sietsma, je bent hier aangeschoven. Ja, want er is veel meer coronanieuws. Ja, hè? en dan zou ik graag meteen even bij dit onderwerp aansluiten. Want ja, er zijn dus kinderen die gaan weer naar school, steeds vaker. Maar de meeste kinderen in Zeeland zijn nog gewoon steeds thuis en krijgen les van hun ouders. Dat blijft toch ook voor kinderen een beetje een gekke situatie. En daarom kregen de basisscholieren in Heinkensand een bedankje van de meesters en juffen. Vandaag gaan we alle gezinnen van onze scholen langs, omdat we hen willen bedanken. Als ondersteuning dat we heel blij met ze zijn, hoe zij enorm hun best doen in deze toch wel verwarrende tijd. Goedemorgen! Ik kwam jullie even verrassen. Ik ben enorm trots, ja, echt geweldig. Nou, daar zijn ze in ieder geval hartstikke blij mee. En dat gebeurde op veel meer scholen trouwens in heel Zeeland. Deze bedankjes eigenlijk van de leraren voor de leerlingen. Ja, zo zijn er veel meer sectoren die toch denken, ja, we moeten dingen verzinnen om toch deze coronatijd door te komen. Restaurants bijvoorbeeld, hè, die doen dat al? Precies, die bezorgen spullen aan huis. Nou, het CBK, het Centrum voor Beeldende Kunst, Vormgeving en Architectuur in Zeeland, die dacht, dat moeten wij ook gaan doen, dingen aan huis bezorgen. Maar ja, hoe doe je dat met kunst? Nou, daarom hebben ze nu een website opgezet en dat heet kunstbezorgd.nl. Allemaal schilderijen en andere kunstwerken die precies net door de brievenbus passen, bieden ze daar aan voor €100. Dan kan je dus wat uitkiezen en dan kan je toch iets nieuws in huis hebben staan zonder dat je ervoor de deur bent uit geweest. Dat is natuurlijk ook wel grappig in deze bijzondere tijden. En dan nog iets heel anders, bijvoorbeeld de viering van Koningsdag, de verjaardag van koning Willem-Alexander. Want het is geen Koningsdag, maar het wordt Woningsdag, hè? Ja, het krijgt ook een heel ander karakter, want dus geen koningsspelen, geen concerten, geen vrijmarkt in het land. Woningsdag, zoals ze dat gaan heten, dat is uiteindelijk de conclusie van een brainstorm geweest van de Oranjebond. Ja, en hoe valt dat in Zeeland? Nou, de Zeeuwse Oranjeverenigingen die hebben daar ook meteen al allemaal ideeën bij gekregen, zoals in Kloetingen. Op 27 april, maandag om 10:03, willen we met elkaar het Wilhelmus zingen. Dus steek je hoofd uit je raam, kom uit je voordeur en zing met ons mee. Nou, dit en heel ander coronanieuws vind je natuurlijk in ons liveblog op de website omroepzeeland.nl. Floris-Jan, dankjewel. De harige bastaard satijnrups is weer gesignaleerd in Zeeuwse duingebieden, waarschuwt het waterschap. De bastaard satijnrups is de afgelopen tijd met name in de duinen rond Katzand gezien. Volgens het waterschap heeft de rups irriterende brandharen en dat kan allergische reacties veroorzaken. De mensen zijn niet gevaarlijk. Ze zitten in de nestjes, maar ze kruipen er langzaam uit. Ze gaan vervolgens de bladeren opeten van de duin doen en daarna kruipen ze het strand op. En dan pas worden ze gevaarlijk. Hier kruipen ze al uit de nesten. Morgen worden weer op enkele plaatsen waarschuwingsborden geplaatst, zoals dat ook vorig jaar het geval was. Het waterschap laat weten de rups niet op een chemische manier te willen bestrijden, omdat dat dan ook giftig is voor andere dieren. Maar als je nou in contact bent gekomen met de haren van de rups, dan adviseert de GGD om kleren met een handschoen uit te doen en zo warm mogelijk te wassen. Wrijven over de huid, dat wordt afgeraden. Beter is om de losse brandharen eerst met stromend lauw water af te spoelen. Maak het openbaar vervoer in Zeeland gratis, zegt de Zeeuwse PvdA. Die is geïnspireerd door Luxemburg, waar het OV sinds kort gratis is, in de strijd tegen files en slechte luchtkwaliteit. Wat ze in Luxemburg kunnen met gratis openbaar vervoer kan en moet in Zeeland ook, denkt de Zeeuwse PvdA. Wij vinden het gewoon belangrijk dat mensen met het openbaar vervoer gaan in verband met het milieu. Want op dit moment is er veel te veel stikstofuitstoot. En het belangrijkste is dat mensen denken dat het alleen maar duurder wordt, openbaar vervoer. Nee, het wordt niet duurder, het wordt gewoon gratis. Het idee voor gratis openbaar vervoer in Zeeland is wel eens eerder geopperd. Maar de PvdA wil het ijzer smeden nu het heet is. Zo wordt er gesproken over een ruimhartige compensatie voor Zeeland voor de marinierskazerne. Als we dan kijken naar de marinierskazerne, zou dat een mogelijke manier zijn om het gratis openbaar vervoer te betalen. Andere mogelijkheden zijn dat in Zeeland een proeftuinproject wordt gestart. Dus dat de landelijke overheid zegt van jullie in Zeeland, jullie mogen gratis openbaar vervoer aanbieden. Wij betalen dat van landelijk. En het derde is dat scholen, onderwijs dus, bedrijfsleven, de gemeente en de Zeeuwse provincie gaat samenwerken om dit initiatief tot stand te krijgen. Draait er in Luxemburg sinds begin maart een proef. In het Belgische Hasselt zijn ze er jaren geleden alweer mee opgehouden. Het was niet te betalen.
Een stad als Hasselt die maakt dan politieke keuzes en zeggen het wordt te duur. Nee, het geld wordt wel opgehaald, alleen op een andere manier. Namelijk gratis openbaar vervoer heeft veel voordelen voor bijvoorbeeld de economie. Denk aan ondernemers. Denk aan mensen die eerst met de auto zouden komen, maar nu dus gratis met het vervoer kunnen. Zij hebben allemaal veel voordeel. Dus het kost wel geld voor de overheid, maar het levert veel geld op voor de inwoners. Het was opnieuw een zonnige dag. De eerste helft van april blijkt al 50% zonniger te zijn geweest dan normaal. Morgen dan zien we alvast wat meer wolkenvelden. Het wordt dan wel ietsje warmer, maar helaas, we koersen af op een regenachtig weekend. En tot zover deze Zeeland Nu. Blijf op de hoogte door regelmatig te kijken op onze site en op onze app. Nog een hele fijne woensdagavond.